Dit is de nieuwe skienmakker van Heres, een op afstand te betjingen wetterspuit. De robotarm brengt de spuit te plak en daarna kan het echte skienmaatje beginnen. Om te zien dat het binnendoor alle je goed gaat, hoeft er zelfs net iemand bij de silo in de buurt te komen. Een camera en een futuristische bril zorgen voor de controle over de spuit. Zo kunnen wij in de silo zien wat er gebeurt. Dan hoeven we er net mee bij te staan op het trapkal of wat dan ook. Dan kunnen we gewoon volgen wat ik ben aan het betjenen of het schimpspuitje ben. En dat is het grote voordeel. Er hoeft net meer echt in de silo. Na het dodelijke ongeluk in Makkingeer wonen de maaiwerkers van Heres dat echt net meer. Maar het bedrijf kon net zonder het skiermaatje. Wij hebben gezegd, ja, we maaien het nog net weer skin. Je kan die risico's niet aangaan. 20 jaar is het doorgaand. En je krijgt een ongeluk en geen mens weet hoe snel dat zoiets gebeuren kan. Ja dan. Nou ja, ik leer je. Het is een grote tak van ons vanzelf, die stront. Wij mixen en pompen alles. En ja, dat reinigen, dat jij er in wezen toch bij. Nou, je zit in het circuit. En zodoende ben we toch verder begonnen te ontwikkelen maar dit gebeuren. Het idee voor de robotarm komt van Guido Kleven. Hij inspecteert silo's. En hij had het idee voor de robotarm en de spuit ontwikkelen met Heres en de brandwacht. Nevens hem is er nou bij het skiermaatje geen enkel risico van mensen. Eigenlijk niet. Nee. Al breekt de mast af, al valt die spuit onderin, al slaat de vrachtwagen af. Er is niks aan de hand. Dat komt allemaal wel weer goed. De Stigas, de controlerende instantie voor het skiermaatje van Donk-silo's, wie joort voor het eerst te zien. En die is wies met de nieuwe methode. We zijn natuurlijk hartstikke wies maar dat er nog geen mensen meer in de silo hoeven. En technisch moet het natuurlijk dat waarschijnlijk nog iets beter maken worden, maar dat is natuurlijk een uitontwikkeling die we maar ook maaien moeten. En daarvoor ben ik eigenlijk goed te keren om even mee te zien, nou ben er nog even de risico's nog verder wat aandacht aan besteed worden moet bij dit systeem.